Zijn naam is Puta Salis, die ook wil ik het je. Boeta Salis, het jy geld uit my wallet uitgesteel? Nee, wacht. Wat zal ik nou mijn eigen broer zijn geld stelen? Hier was al R400 in die wallet. Dat is nou niet meer daar nie. Moet niet kon liegen. Daar was net een R300 in mijn wallet. Hij hoorde maar.